In de stad Amsterdam, waar de zeelieden lallen en als een wiel zo lang in de dokken gaan ronk. In de stad Amsterdam, waar de zeeman ontwaakt. Dus je bent al aan het presenteren. Welkom in de Jordaan. In Osdorp. In Geuzeveld. In Zuidoost. Mijn levenscijfer ging van een 6 naar een 9. Dus ik werd weer helemaal blij van mijn hond. Amsterdammers en een trouwe viervoeter. Wij vroegen hen wat een hond voor ze betekent. En waar kan je dat beter doen dan in het Oosterpark, de favoriete uitlaatplaats van veel hondenbezitters in Amsterdam-Oost. Dit is Mia, dit is Taki, Baloo en Betty. His name is Sir. Sir. Sir as in meneer. It kind of looks like he's wearing a tuxedo, so I thought he looked like a bit of a gentleman. And yeah, being a street dog, I thought it'd be nice to give him a name with a bit of stature. Troepo. Ik wou hem iets Nacho noemen. En ik weet niet, ja, toen gingen we kijken naar een Franse bulldog en toen vond ik Troepo als vanuit het Amerikaans van soldaat, vond ik wel een stoere naam. Ja, dus zodoende, Troepo. Dit is Charlie en dit is Hope. Wat een mooie naam, Hoop. Ja, de afgelopen zomer hadden we een festival georganiseerd dat heet Full of Hope. En dat staat op mijn shirt. En ik had gezien dat het volgens de Maya-kalender die dag was het de dag van de witte hond. En we gingen lunchen en ik zit nog geen 5 tellen en ik denk, wat voel ik? En er zit op mijn schoen een heel klein wit puppy. En hij keek me aan en ik tilde hem op en hij zat onder de vlooien en de teken. En hij ging een soort oud. En toen 2 weken lang voor hem zorgen, toen hij helemaal genezen was. En 3 weken geleden heb ik hem opgehaald. Dus ja, daarom hoop. Hoop heeft voor mij veel betekenis. Ik was mijn vriendin echt haar kinderwens. Maar zij wou altijd zo graag een hond dat ze vroeger van haar ouders een konijntje aan een tuig heeft gekregen omdat ze geen hond mocht. Ik ben ook wel hondenliefhebber hoor, maar ik had nooit van mezelf gedacht dat ik één zou nemen. Zij wou het zo graag. Elke kerst was het van, oh, mijn pakketje ligt stil en blaf niet. En hondenplaatjes op internet. Dus ja, op een gegeven moment zag ik het, hoe graag ze het wou. En dan had ik het wel voor de ogen. Betty, laat je zien. Ja, Betty is een rescuehond uit Servië. En die is dus opgevangen daar in een opvang. Heeft een tijdje gezeten. Leefde op een vuilnisbelt en uiteindelijk met zo'n programma voor opvang naar Nederland gekomen met een transport. To be honest, I was traveling by bicycle with my girlfriend in South America, in Chile, and he showed up one day and never left, and so yeah. Goofy. Goofy is een labradoodle, maar een echte. Wat eigenlijk alle honden hebben, je krijgt een soort gelukshormoon, een knuffelhormoon. Je bent chronisch verliefd. Hij is ook 24 uur per dag bij me. Dus je krijgt een enorme band met zo'n hond. Mijn levenscijfer ging van een 6 naar een 9. Dus ik werd weer helemaal blij van mijn hond. Like, it's definitely been a nice addition to the family, I suppose. It's I like it. Like, it gets you outside and walking in the park and yeah, like it makes me healthier, I think, because at least 2 or 3 times a day, even if it's raining, you go out and once you realize the rain's not going to kill you, you actually quite enjoy those nice walks along the Amstel in the dark. Yeah. Ja, honden hebben eigenlijk nooit genoeg van je. Ze slapen bij mij op bed en dat is heel fijn. En ja, ze willen altijd bij je zijn. Dus ze vinden je altijd leuk. Dus dat doet je natuurlijk ook goed. Honden leren me heel erg om in het moment te zijn. Het is willen eten, naar buiten willen gaan, blij je te zien als je weer thuis komt. Zijn niet bezig met morgen of gisteren. Het is echt gewoon hier en nu. En ja, een onvoorwaardelijke liefde en onvoorwaardelijke trouw. Zeg maar de uitspraak die mensen hadden van dat je hond je beste vriend wordt, dat heb ik wel levend lijven nu ervaren. We hebben allebei drukke levens en we komen allebei uit Groningen. We wonen nu 3 jaar in Amsterdam, dus
familie is allemaal ver weg en het vult toch onbewust een stuk leegte in huis als je een keer allebei alleen thuis bent. Dat als hij er niet is, dat je denkt van poh, ik kan hem niet meer wegdenken. Hij lacht de hele dag. Maar Goof loopt alleen maar met peace tekens. Ook als hij op zijn rug gegooid wordt, zegt hij dankjewel en loopt verder. Er zijn mensen op straat die mij aanhouden van mevrouw, uw hond lacht gewoon naar me. Ik zeg ja, dat klopt. Dat is gewoon enig. Ja, er zit echt gewoon geen slechte kant aan. It's really nice having a dog in the city because it even just this, you know, like people come to you and I feel like people that like dogs and are attracted to animals are compassionate people. So I feel like he brings in some really nice people to me and to my girlfriend as well. You know, like it's I make a lot of friends through him as well. It's amazing the amount of people that come up and want to give him a pat and you always have a nice little conversation. We zitten altijd in het wedtuinpark. Het is een heel groepje en dat is een hele roedel eigenlijk. Het is een heleboel verschillende honden. En zes, zeven mensen en voor de rest komen er af en toe, die komt eens te kijken, die komt eens kijken en zo. En het is ook heel makkelijk aanspreekbaar ben je met de hond. Ik loop heel vaak met die twee en gisteren was ik naar mijn moeder in de metro met een ander wagentje. Maar ook, en dat vinden mensen prachtig en willen ze foto maken en dan heb je zo contact. Ja, je hebt veel meer aanspraak, ook hier in het park. En je begint op een gegeven moment elkaar ook te herkennen. Dat je weer regelmatig dezelfde mensen tegenkomt. En ook dan andere honden die de honden dan ook weer herkennen. Dus dat is heel leuk. We woonden er een jaar, denk ik, op het Borneo-eiland. En we kennen nu de halve buurt. Waarvan we gewoon echt ons ding deden altijd. En erin en eruit naar de auto op de fiets. Kennen we nu zoveel mensen met honden natuurlijk, andere buren, buurmeisjes en jongens die altijd met hem willen spelen en hem willen uitlaten. Dus ja, we zijn wel meer geïntegreerd in de buurt door de groepen. Ja, leuk om te horen. Zeker. Ja, dankjewel. Graag gedaan.